Wuchang Fallen Feathers is een duistere, sfeervolle action-RPG ontwikkeld door Lindsay, een indie-studio uit Chengdu, China. De eerste aankondiging van Wuchang was alweer in september 2021 tijdens het Chinese Bilibili High Energy Game Fest. Bilibili is het YouTube-equivalent van Azië. En wat begon als een bescheiden demo in Unreal Engine 4 groeide al snel tot iets veel ambitieuzers. Op een gegeven moment nam Lindsay het gedurfde besluit om over te stappen naar Unreal Engine 5. Hierdoor konden ze hun visuele ambities en worlddesign aanzienlijk opschalen. En kort hierop besloot 505 Games zich aan te sluiten bij het project als wereldwijde publisher. De game speelt zich af in de laatste dagen van de Ming Dynasty, diep in de door oorlog verscheurde Shu-regio. Je speelt als Bai Wuchang, een gevreesde vrouwelijke piraat die ontwaakt zonder herinneringen en met een dodelijke vloek, de Feathering Disease. Deze bovennatuurlijke ziekte verspreidt zich als een plaag en verandert mensen in monsters, maar geeft Wuchang ook mysterieuze krachten, met een prijs die misschien wel te hoog is. Het verhaal kent meerdere eindes en wordt beïnvloed door het aangaan van sidequests. Wuchang is een Souls-like. Alles draait om timing, beweging en precisie. Wuchang pakt het alleen net even anders aan. In plaats van te focussen op blocks of parries draait alles om de perfecte dodge, waardoor je jouw Skyborn Might Meter vult en krachtige aanvallen vrijspeelt. Met meer dan 25 unieke wapens en 40 mystieke vaardigheden combineer je zwaardgevechten met eeuwenoude magie. Je wisselt dynamisch tussen wapens en krachten tijdens gevechten. Maar wees voorzichtig, want madness ligt op de loer. Hoewel dit je zeker kan helpen omdat je er bepaalde moves en abilities van krijgt, wil je absoluut niet sterven met een gloeiend rood teken in je nek. Want als dit gebeurt en het teken actief is, materialiseert haar innerlijke demon zich als een vijandige verschijning. Deze hanteert dezelfde wapens en spreuken als jij en het mondt feitelijk uit in een meedogenloos eindbaasgevecht tegen jezelf. Elke confrontatie in Wuchang voelt als een dodelijke dans en net als met dansen en Souls-likes draait alles om timing en ritme. Kortom, iets dat je kunt en zeker ook zal moeten leren. Vijanden en eindbazen zijn geïnspireerd op Chinese mythologie en folklore, zoals bijvoorbeeld Fang Ling, de spookachtige Perfect Bride. De game is niet lineair en speelt zich af in een wereld met onderling verbonden gebieden. Het doorkruisen van deze gebieden is naadloos, maar sommige paden kunnen in de eerste instantie nog afgesloten zijn. Shrines zijn in Wuchang je de facto graces of bonfires. Het levelen is gekoppeld aan een skill tree systeem in plaats van aan directe stats. Je gebruikt je resources bij de shrine om punten in de skill tree te unlocken. Deze kunnen je statistieken verbeteren, nieuwe moves vrijspelen en items zoals wapens en flasks upgraden. Specifieke verbeteringen voor betere stats zijn ook te vinden door onder andere armor te gebruiken. Wuchang lijkt alle ingrediënten te bevatten voor niet alleen een interessante, maar ook een originele Souls-like ervaring. Bedankt voor het kijken van deze video. Laat vooral weten wat je ervan vond in de comments en met de duimpjes. En abonneer voor meer zoals deze. Abonneren betekent dat je in de toekomst niks meer mist. Ik hoop je weer te zien bij de volgende video.